presentatie te zetten voor de optocht. Jachthoren en trompetterkorps Edelwijs, van harte welkom hier bij ons op het Bondfeest op Heerleheide. We vinden het geweldig dat Gerrits Gastvereniging wil deelnemen aan de optocht op Heerleheide. We wensen u een geweldige optocht toe met veel publiek. Dankjewel. Drumfanfare, Marjorettenpeloton, peloton, Parsifal uit Brunsum, van harte welkom hier op het Bondfeest op Heerleheide. We vinden het geweldig dat Geert dadelijk met ons samen met de genodigden nog een défilé gaat. Daarna loopt er zelf de optocht, heb ik begrepen, en als laatste nummer dan weer de genodigden met hier naar het feest rijden. Enorm bedankt, we kunnen dat absoluut waarderen. Dankjewel, veel plezier. Mag ik dan de optochtnummers 1 tot en met 5 vragen om zich op te stellen voor de tribune en ook de koningsparen om zich allemaal voor de tribune op te stellen. Goedemiddag schutterijleden, schuttersvrienden hier op Heerleheide. Het laatste Bondfeest Rios Zagedal van dit seizoen.
Vanmorgen bedank ik me voor het organiseren van het bondsfeest. Zijn er een hele hoop zaken die nuttig zijn. 3 daarvan, denk ik, wil ik even memoreren, die zijn het belangrijkste. Ten eerste de locatie. Nou, we zijn al jarenlang hier te gast op het complex van voetbalvereniging Groene Ster. En daarvoor zit bij ons op de tribune. De vorige keer dat we het bondsfeest houden, dat zijn die sporthal, die prachtige sporthal er nog niet. En toen kosten we door de tent zitten. Nu hebben we met toestemming van Groene Ster de tent een beetje opgeschoven. Het tweede wat uiteraard belangrijk is voor een bondsfeest, is dat ze startkapitaal has. Daarvoor hebben we hier met een commissie uiteraard gekeken naar sponsoren. En op deze plaats wil ik dan ook de begunstigen die als genodigden vandaag hier aanwezig zijn, hartelijk dank zeggen voor hun financiële bijdrage. En als laatste, maar dat is dat kindsten niet regelen, dat is het weer. Afgelopen vrijdag hebben we hier in de stromende regen nog de laatste puntjes op de i gezet. Verworen allemaal na tot op de onderbroeken, tot op de sokken. Maar goed, voor de schutterie hebben ze dat over. Maar ik heb een man metgenomen, dat zit links van mij. Wanneer hij ervoor zorgt dat het terugblijft, dan zijn ze hier allemaal tevreden. Meneer Pastoor, die taak is er nu dadelijk. Dankjewel, veel plezier en hopelijk zijn we straks allemaal nog in de tent. Dankjewel, Ger. We gaan gewoon over tot het spelen van de volksliederen. En daarvoor is de drumfanfare Parsifal hier aanwezig. Voor het Nederlands volkslied Geef 8. Presenteer Geweer. Dankjewel. Zelf Geweer. Op de plaats. Rust. Rust. Natuurlijk spelen we ook, of beter gezegd, drumfanfare Parsifal, het Limburgs volkslied. Afdeling Geef 8. Op de plaats. Rust.
Dankjewel, drumfanfare. Ik heb begrepen dat ik dadelijk ook met de genodigden naar de tribunes gaat om een défilé te bekijken. En als ik goed begreep, maar je weet niet zeker, gaan de genodigden al trillend met het majoretkoord op. Voor het openingswoord geef ik het woord over aan de burgemeester Roel Wever. Welkom allemaal op het Bondsfeest hier op Heerleheide. En wat een prachtig plaatje wat ik hier voor me zie. En wat ben ik blij dat u in zo'n grote getale hier op Heerleheide bent om dit prachtige feest bij te wonen. En gelukkig dankzij meneer Pastoor het goede weer te genieten. Ik hoop dat u van allen met z'n allen een geweldig feest heeft. Enorm geniet. Laten we met z'n allen ook genieten van het prachtige défilé wat we straks krijgen. En ik wens u allen een heerlijke dag toe. Dank u wel. Dank u wel, burgemeester. Gerheidstarwelgezag, er zal ook bij moeten werken, zodat het weer schoon blijft, terug blijft. En dat we een schone optocht krijgen. En daarvoor het woord geef aan pastoor Hans Jansen. Zowel mijn buurman als de burgemeester proberen mij in de schoenen te schuiven wanneer ze natte schoenen krijgen. Maar dat zal natuurlijk niet gebeuren. Want God is met ons. Het prachtige aangezicht wat ik hier heb. Hiervoor, normalerwijze zie ik de schoonheden van voren, maar nu zie ik ze van achteren. En we willen ons lieve Heer vragen van laat al die donkere wolken niet alleen daarboven, maar ook in ons hart verdwijnen, zodat het een feest is van broederlijkheid. En daarvoor willen we een kort gebed uitspreken, zo de lengte van een rozenkrans. Maar de voorzitter zei van hou het een keer eens kort. Ik mocht net al niet door de microfoon spreken, maar toch gaf hij mij de microfoon. Hij had dus vertrouwen in mij. En daar ben ik hem zeer dankbaar voor. Want dit is het eerste bondsfeest wat ik in mijn carrière mag bijwonen op deze manier. Naast de president van onze roemruchte schutterij. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. God onze Vader, wij danken u voor dit heerlijke weer. Een niet zo warme temperatuur. Waar we de straten van Heerleheide zullen laten schitteren. Hier in dit mooiste gedeelte van Heerlen. Waarin mensen graag wonen, blij zijn, vrolijk zijn en van het leven genieten. Wat er ook staat in de publiciteit. Wij kennen onze eigen wijk en daar genieten wij van. Heer, zegen alle deelnemers. Ook die van het centrum van Heerlen en die van de hele omgeving. We zijn broeders en zusters met elkaar. Daartoe zegen u de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Dankjewel, pastoor, voor deze stichtelijke woorden en die gaan gegarandeerd helpen. We zullen het wel terughouden. We gaan nu beginnen de optocht en daarvoor geef ik het woord terug aan de commandanten van de vereniging. Dankjewel.